De wereld is in de ban van het coronavirus en in Nederland staan we samen sterk. Hoe kunnen we dat allemaal terugbrengen, wat lokaler, hier naar Terschelling? Hierboven bij de nieuwe strandtent van Douwe Wiegman, West aan Zee, is bij Hessel aangeschoven Jort Kelder en Wouter van Dieren. Dit is Aan tafel met... Nou, we zitten hier in Westerzee bij Douwe Wiegman in de strandtent. Die binnenkort, zeer binnenkort open gaat. En dan hopelijk met meer dan 30 mensen. En we gaan het hebben met Jort Kelder en met Wouter van Dieren over de stand van zaken en in de corona. En maar wat vooral voor wat het voor Terschelling betekent. In deze zin zijn wij harder getroffen, hebben wij het idee, dan aan de Vaste Wal. Omdat de enige industrie die hier behoorlijk aan de bovenkant zit, is het toerisme. Ja. En die is helemaal stilgevallen, in ieder geval voor 80-90%. Mm. Ja, ik denk dat dit wat moment voor een tax-hit is. Dat jullie eindelijk onafhankelijk moeten worden. Dat het een republiek moet worden. Ik weet niet wie zich kandideert voor presidentschap, maar... Terschelling wordt natuurlijk door de toeristische sector onevenredig hard geraakt. En zeker als je die tuttige maatregelen krijgt van 30 mensen. Ja, want hoe heb jij dat ervaren? Ik heb het ervaren als dat je me de gek aan zit te steken. Nou, kijk... Voor een deel, hè? Luister, we hebben nu 17 miljoen virologen en coronadeskundigen in Nederland. Ik reken me daar niet toe. Dus ik zit dan net even daarbuiten. Maar als ik alle rapporten lees, en dat zijn inmiddels stapels, kan iedereen doen. Dan denk ik van, nou, als je buiten op een terras zit, dan kun je er wel met 3000 mensen zitten. Maar als je maar niet op elkaar gaat liggen en als er maar niet één superspreader tussen zit. Maar dat binnen is natuurlijk wel gewoon best een serieus risico. Dat geloof ik wel. Ja, maar ik geloof zeker niet dat er complotten zijn. Dat nee, ik heb het niet over complotten. Maar ik verbaas me wel over de constante stroom berichten. Die zeggen, die anderhalve meter maatschappij, die is haalbaar. Ook voor de horeca. En dan denk ik, ik heb al 50 jaar een horecatent. Ik zie dat niet zitten. Nee, volgens mij is dat geld dat voor minstens 30-50% van de horeca zal gewoon failliet gaan. Die kunnen dat wel. En ik denk dat het kabinet dat eigenlijk accepteert. Te zeggen, nou, de horeca is maar 1,6% van de economie. Toeristische sector, hotelsector, erbij is natuurlijk veel groter. En ik denk eigenlijk dat ze zonder het hardop te zeggen accepteren dat dat dan jammer is. Dus ze accepteren gewoon, ze zeggen gewoon, als jullie vriezen we dood, dan vriezen we dood. Als jullie eraan gaan, ja, dan hebben jullie gewoon pech gehad. Aan de andere kant, als je nou kijkt wat er in die bar in Ischel is gebeurd in Oostenrijk, of je ziet wat er met het carnaval is gebeurd in Brabant. Ik bedoel, het is natuurlijk ook best een beetje naïef om te denken dat je dat soort evenementen hier kan gaan doen met 100 man in een bedompte ruimte of met 500 man. Dat leidt gewoon tot ellende. Ik bedoel, iedere kerkdienst in de Bible Belt heeft begin maart gewoon geleid tot best veel doden. En ik vind dat we hebben ook een regering om daar rekening mee te houden. Dus als een kip zonder kop zegt, het maakt allemaal niks uit, we gaan gewoon, het is allemaal een groot complot, we gaan gewoon lekker bij elkaar. Dat vraag om ellende, moet je niet. Nee, maar het gaat me niet om of dat waar is of niet waar. Het gaat er mee om dat wanneer jij als bestuurder, als regering ventileert, dat er een mogelijkheid is die eigenlijk geen mogelijkheid is. Waarom zeg je dan niet gewoon nee, we kunnen niet eerder open met de horeca en met theaters en met bioscoop en met voetbalwedstrijden dat er een vaccin is? Ik denk dat ze stapje voor stapje willen dat ze eerst eens gaan proberen met 30, kijken wat dat oplevert en dan een paar weken later nog 100. En volgens mij ook wel een beetje oogluikend toelaten, zoals Nederland een land van gedogen is. We mogen officieel geen drugs, maar ondertussen zit iedereen aan de drugs. Dus dat ze denken van, nou, laat maar een beetje kijken hoe het gaat. Maar als ze nu al zouden zeggen, we laten alles los, dan is het natuurlijk sowieso het hek van de ramp. Kijk, ik weet niet of jij nog wel eens in Amsterdam komt de laatste weken. Nee. 2 maanden geleden was het een absolute sinistere, uitgestorven stad. Het was een heel raar beeld, alsof je in een oorlogsfilm was beland. Nu is het gewoon hartstikke druk op straat, terwijl de horeca niet eens open is. En ja... Kijk, ik ben persoonlijk voor een 60-min samenleving. Dat je gewoon zegt, mensen die statistisch gezien best weinig risico hebben. En die voor de economie, of laten we zeggen mensen tot de pensioengerechtigde leeftijd. Waarvan je mensen ook eigen verantwoordelijkheid kunt nemen. Iemand die hartkwaal heeft, die suikerziekte heeft, die COPD heeft, die weet dat ook van zichzelf. En dat je zegt, nou, ik ontzie mezelf. Is het dan niet handiger om te zeggen van, we gaan helemaal inzetten op die kwetsbare groepen? Ja. In plaats van dat we nu met alles door één pijp laten vliegen en zeggen van alles doen we dit. Ja, het zijn twee dingen. Eén,
We zijn van een egalitaire samenleving. Iedereen moet lijden met een lange ei. Dat is het Calvinisme in ons. Dus iedereen moet nu pijn lijden. Behalve trouwens de ambtenaren die geen loon inleveren, die geen risico lopen. Die ook geen idee hebben volgens mij wat er gaande is in het land. In ieder geval economisch gezien. Aan de andere kant, als je natuurlijk... kijk, als ik op een evenement kom en ik krijg corona... waar ik statistisch gezien 0,06% kans heb om te overlijden... maar vervolgens wel bij Douwe koffie gaat drinken en hem aansteken... heeft hij natuurlijk een aanzienlijk... of bij Douwe, sorry, bij Wouter, dan, trouwens bij Douwe misschien ook wel... dan hebben zij dus ineens wel kans om ziek te worden... en er ook echt aan kapot te gaan. Dat is natuurlijk een risico wat je moet wegen. Hoe zie jij dat, Wouter? Jij hebt gisteren contact gehad met onze woordvoerder... van de medische staf op de Schelling. Ja. Het heeft wel wat opgeleverd, maar vertel. Huisarts, Menno Zwiers, die... het overzicht moet houden hier op het eiland. We hebben 2 besmettingen en de kans op meer is klein. We hebben hier een enorm strand, daarom zitten we hier ook. Moet je eens kijken hier buiten. Merkwaardig is dus dat in de Randstad mensen niet op het strand mogen komen. Terwijl de laatste plek waar je besmettingen kunt vrezen... is in deze schitterende open ruimte. Daar heeft geen enkel virus een enige schijn van kans. Dat gebeurt gewoon niet. De bossen in de Randstad zijn ook afgesloten, ook zo raar. Die werken zeer zuiver. Ik ben milieukundige, ik ben geen viroloog... maar ik weet wel heel veel hoe de natuur werkt, hoe die functioneert. Nou, weinig plekken zijn zo zuiverend als de natuur... de Waddenzee, de Noordzee en deze duingebieden. Dus alsjeblieft, kom allemaal hier naartoe en wees voorzichtig. En zorg dat... Dat doen ze wel, hoor. Ja. Ja. Nou, we merken allemaal dat nu de mensen die niet naar Thailand mogen vliegen... wat ik sowieso absurd vind... hoewel jij pas geleden in Australië bent geweest, dat soort landen. Dat moest ik even zijn, toch? Dat moest je even zijn, ja. Nou, moet je ook. 2 dagen maar, hoor. Ja. Naar Australië? Nou, kijk. Ja. Voor 2 dagen? Ah, het was 4 dagen. Maar, ja. Die mensen die lange reizen zitten er niet meer in. En die komen allemaal hier naartoe. En dat is terecht. Het is hier ook een Provence. Of het is hier gelukkig geen Thailand. Maar het is hier zo ruim. En zo mooi. Dus de virologische kansen zijn hier heel klein. Maar hoe verklaar jij, Wouter, er is een soort massapsychose ontstaan. Vooral in de publieke zaak. Dus politici die elkaar zitten op te hitsen wie de meest stoere maatregelen kan nemen. Dus het blijkt inderdaad uit geen enkel onderzoek dat je op het strand elkaar kan aansteken. Kijk, je hebt bijvoorbeeld die verhalen van zo'n superspreading event van die marathon in Noord-Italië. Of die voetbalwedstrijd Atalanta en Bergamo. Maar is nou de besmetting in dat stadion, heeft dat daar plaatsgevonden? Of daarna, toen ze met elkaar de kroeg ingingen? Het is natuurlijk de laatste. Nou, het heeft met iets anders te maken. We kennen in de hele wereld verschijnselen waarbij bevolkingsgroepen wel of niet gevoelig zijn voor verschillende ziektes. En ook de leeftijden verschillen enorm. In de Caucasus, is een gebied waar de mensen 100 jaar worden wonen. Ik heb de hele wereld afgereisd, net zoals jij, voor documentaires, voor mijn ander werk. En ik heb overal andere bevolkingsgroepen gezien en andere eetpatronen, andere levenspatronen. Ik moest in Afrika met een filmploeg voor het Wereld Natuurfonds filmen in een Kikuyu-dorp. En ik moest daar als het hoofd van de delegatie het lokale eten gebruiken en het lokale bier drinken, 58% alcohol. Mijn cameraploeg kon zijn gang gaan en ik werd rondgedragen in een draagstoel, notabene. Niet op een olifant? En het was 's ochtends 8 uur en ze waren al dronken. Dan kun je je voorstellen hoe die draagstoel waggelde. Het was echt verbazend. Het was een schitterende dag, we hebben prachtig gefilmd. Maar wat je leert is dat je permanent in andere culturen, andere leeftijdscategorieën, andere man-vrouw verhoudingen zit. In Noord-Italië woont een relatief hoge leeftijdspopulatie met een slechte gezondheidszorg. Mensen hebben dus niet zoals hier, zodra je een probleem hebt, een voortreffelijk ziekenhuis om de hoek. Douwe, de eigenaar van deze schitterende strandtent, en ikzelf, wij zijn alle twee van de leeftijd waarbij problemen kunnen ontstaan. Dat is ook gebeurd. Wij zijn alle twee patiënt geweest, gelukkig, bij het Antonie van Leeuwenhoek. Ja. We hebben daar die mensen in vreselijke ziektes hier rondlopen. Hier heb je dus meteen fantastische zorg. Dat is Nederland. Ik heb ook in New York een tijd gezeten voor de NBC. Nou, waarom gaan er zoveel mensen dood? Omdat de New Yorkse bevolking voor een belangrijk deel niet bestaat uit de hippies en de rijkdom. Niet verzekerd is, hè? En niet verzekerd, maar ze zijn straatarm en zwart. En moddervet. En dat nog eens een keer. Elke 5 meter is op een luchthaven in Amerika heb je een pizza en een hamburger. Ja. En ze vreten zich de hele dag stuk.
Dus het zit ook in hele grote regionale verschillen in de gezondheidszorg. Maar hoe komt het dan, maar Wouter, de vraag is dan, hoe komt het dat het denken lijkt te zijn uitgeschakeld, dat de angst regeert en dat dus iedereen over één kam geschoren wordt? Nou, iedereen moet binnenblijven. Dat is een raadselachtig verschijnsel. Het heeft ermee te maken dat natuurlijk de verrassingen die op iedereen afkwamen, die was niemand op voorbereid. Ik heb ooit onderzoek gedaan samen met die viroloog Osterhaus, 20, 30 jaar geleden, naar bacteriën. Dat waren geen virussen, maar bacteriën. En toen hebben we in een commissie gezeten die een aanbeveling deed om een aantal laboratoria in te richten. Dat is niet gebeurd. Er is op de gezondheidszorg bespaard. Dus de confrontatie was bij iedereen, behalve in Duitsland was het veel minder, wij hebben slecht gezorgd voor onze toekomst. Dus de schrik, de enorme schrik van jezus, dat hebben we niet goed gedaan, is omgezet in paniek. Ja. En vervolgens is de fout gemaakt om de zaak niet bij de politiek te houden, maar het hele gezag over het geheel over te geven aan, in godsnaam, de deskundigen. Nou, de deskundigen, de virologen, die hebben een heel verstandig beleid ten opzichte van hun eigen vakgebied. Tuurlijk. Maar dat wil niet zeggen dat de andere vakgebieden of de andere maatschappelijke factoren. Maar die worden ook niet. Ik heb ze niet gehoord in talkshows, ook niet. Nou ja, dat is het vreemde. Maar je bedoelt, ik heb de viroloog en de artsen wel gehoord, hoor. Ja, wel, maar de andere partijen niet. De filosofen en de economen. Ik heb geprobeerd om er even tussendoor te komen, maar toen was ik meteen een moordenaar. Als je een argument. Er waren de twee sterkste argumenten. Kijk, een viroloog wil dat virus terecht indammen. Een arts wil ieder leven redden. Dat snap ik ook. Daar zijn ze voor opgeleid. Moeten ze ook doen. Daar ben ik heel blij mee. Maar je hebt natuurlijk ook nog andere patiënten die niet geholpen zijn. We hebben heel veel mensen die, nou ja, misschien wel doodgaan door het gebrek aan zorg van de afgelopen maanden. Grote verantwoordelijkheid, hè, wat de politiek en de artsenij zich op zich geladen heeft. En natuurlijk de economie die op de intensive care aan het belanden is en er misschien nog wel gedeeltelijk ligt. Wat je dus ziet is eigenlijk een soort collectieve hysterie die ook, vind ik, door de media ontzettend wordt aangewakkerd. Nou, als je naar de talkshows kijkt, is angst verkoopt beter dan, jongens, het gaat wel goed. Ja. Slecht nieuws verkoopt altijd beter. En vooral kleine verhalen van kleine mensen, microniveau, van mensen die geleden hebben. Dat was het Bergamo, het beeld. Oké, nooit Bergamo, nooit Bergamo. Dus alles voorkomen omdat we een Bergamo krijgen. Maar is het niet zo dat er een spasme is ontstaan in het kader van aansprakelijkheid? Nou, nee, eventjes dit nog over de media. In de media zijn tientallen van die virologen, deskundigen, zijn ontstaan. Dat waren vroeger moderatoren en presentatoren. Nu zijn ze viroloog. En je merkt dus dat... Sorry, dat snap ik. Dat snap ik niet. Nou ja, ze stellen zich allemaal op als deskundigen. En ze stellen hele belangrijke vragen. En je merkt in elke vraag dat ze naar het drama zoeken. Ja. En ik luister niet meer. Ik kijk niet meer naar de talkshows. Ik kijk niet meer naar het journaal. Ik luister niet meer naar de radio. Je moet maar eens proberen. Je zet de radio even aan in de auto. En het eerste woord dat je hoort is corona. Zeker. Er is dus geen ander repertoire meer. Het C-woord, ja. En dat... Maar de kijkcijfers zijn fantastisch en dat maakt ze verslaafd aan meer. Dat helpt. Dat maakt ze verslaafd aan meer. Dus als zij erachter komen dat drama verkoopt, zullen de talkshows, helaas ook de publieke omroep, die drama leveren. Jort, jij vroeg je af waar die hysterie vandaan komt. Dat heeft ook mee te maken dat de media hun verantwoordelijkheid moeten nemen, maar de rem niet kennen omdat ze zo ontstellend ondeskundig zijn. Laten we wel weten. Ik denk dat het... Nou, jij hebt een radioprogramma. En dat noem je Dr. Kelder en Co. En waarom doe je dat? Tenminste, dat was de ratio erachter. Ik wil de onzin corrigeren. Daar ben je een paar jaar geleden mee begonnen. Tegen de hypes en de hysterie. De hypes en de hysterie, dat is wat we zeggen. Ja, maar ik vind ik geloof niet dat de media extreem dom zijn. Zo. Dat is niet zo. Dat zeg het zijn groepsmechanismes. Het zijn collectieve mechanismes waar ook de zogenaamde kwaliteitskranten natuurlijk aan meedoen. Onderschat niet dat de oplages van de kranten, zeker digitaal, op dit moment enorm oplopen. Paniek verkoopt, zoals in de New York Times alleen anti-Trump verhalen verkopen. Ze zien dat die oplage oploopt. En dus leveren ze, geef de mensen, als ze bloemkolen willen, geven ze bloemkolen. En ik zeg niet dat als je bijvoorbeeld een NRC Handelsblad leest, dat daar niet de tegenkant ook zit. Er staat ook een interview met Marley Huijer of Damian Denijs in Turen. Maar per saldo is het paniek, paniek, paniek. Ja. En toch heb ik het idee dat we beland zijn in een maatschappij waarbij aansprakelijkheid een ding is waar we geen wat boodschap... Wat bedoel je daarmee? Nou, dat we dus maatregelen treffen die over de rand, over de toelaatbare rand gaan, om te voorkomen dat we bij een debriefing, zeg maar, de boze man zijn. Hè, stel, je neemt een risico,
als bestuurder. En dat pakt verkeerd uit. Nou ja, kijk, ik vind wel met de politieke... Ik merk bij heel veel bestuurders dat ze daarheen willen. Kijk, de ethische en politieke afweging is... wij hadden met die kwalies, hè, dus met die een extra kwalitatief goed levensjaar... dat mocht in Nederland 50.000, misschien 80.000 euro kosten. Inmiddels kost zo'n kwalie miljoenen. Wat is een kwalie? Een kwalie is een qualitative adjusted life. Nou ja, dit is een soort maatstaf voor hoeveel geld investeren we in een patiënt... om een waardig bestaan te geven. Je hebt het over patiënten alleen? Ja, mensen die het ziekenhuis in komen. Okay. En als je 80 plus bent, zijn doktoren daar kritischer op. Mijn oude vader krijgt geen operatie meer, omdat ze zeggen... als je 90 bent, heeft dat eigenlijk geen zin meer. Maar ze bedoelen ermee te zeggen, het is ons te duur. Bovendien zou jouw leven niet zo leuk meer zijn. Zoals met heel veel coronapatiënten die op de IC belanden. Ik geloof dat de helft sowieso overlijdt. En van die andere groep zullen er een heel groot aantal... een afschuwelijk laatste levensjaar hebben. Nou, die cijfers zijn nog niet helemaal uitgekristalliseerd... maar wat je er nu van ziet zijn dan dramatische cijfers. Terwijl een coronapatiënt op de IC natuurlijk echt gewoon heel erg veel geld kost. Ik zeg niet dat ik daar tegen ben, maar je ziet dus dat alle normen ineens losgelaten zijn. Het maakt nu niet meer uit wat het kost. En dus vroegen de ziekenhuizen deze week om... oh, doe ons even 3 miljard extra, we hebben wat kosten moeten maken. 3 miljard. Ja. Ik bedoel, terwijl we volgend jaar met z'n allen 100 miljard armer zijn geworden. Dat is nogal een consequentie, hè? Dat hopen we, hè? En ik vind het... dat het slechts 100 miljard is. Ja, bedoel ik. Dat we van 800 naar 700 miljard kachelen met Nashenko. Ja. Weet je wat er verwonderlijk is? Ja, heel erg. Is dat, Die kwarie is dus een systeem waarbij de artsen keuzes maken. Dat heette vroeger de triage, ik geloof dat ze het woord nog gebruiken. En dat woord komt uit de scheepvaart. Want vroeger, als je dat schip dus te lang onderweg was, de rantsoenen raakten op, moesten de keuzes gemaakt worden. En dan werd er besloten, die overleeft en die overleeft niet, die gaat wel of niet overboord als je ziek wordt, scheurbeurt krijgt. Dat was normaal. Ze gingen heel hard om. Het is ook een oorlog. Het is ook een militaire kreet. Het is ook een militaire kreet. Nou, we worden plotseling met onze neus op de feiten gedrukt, namelijk dat die artsen dat doen. En dat wisten we niet, dat hadden we allemaal weggestopt. Dat deden ze altijd al. Ja, dat deden ze altijd al. Dat is niet nieuw. En dat is, nee, maar... in de openbaarheid komt het nu. Dat moet ik neem het ze ook niet kwalijk, hè? Want dat kan nee, niet. Nee, het is normaal. Ja. Ja, een oud-tante had het ook over jouw vader. Nou, een oud-tante van mij was 100. Zij brak haar heup. En toen zei de Belgische arts in het ziekenhuis in Eindhoven... nou, we kunnen opereren. Zei, ja. Wil zij dat? Ze zei, nee, geen sprake van. Dus hij had als opdracht, zijn medische opdracht... ik moet het leven rekken. Nou ja, terecht ook. En dat is eet ook van terecht. Die bakken, dat is... Dus bedoel, dat tuurlijk. Vraagstuk... dat ligt u op straat. Ja. Daar moeten we mee leren omgaan. Dat is voor iedereen verschrikkelijk lastig. Want zodra je daar de verkeerde dingen zegt... dan ben je verdacht of wat dan ook. Jij kreeg het erg om je heen. De sociale media die gingen allemaal roepen... dat jij de foute dingen had gezegd. Ik heb het ook gedaan. Maar het is normaal. En het is heel gewoon dat mensen dus rekening houden met... het leven is voorbij. Het leven heeft nog hoop. Ja. Het leven heeft nog perspectief. Nou ja, kijk, ik vind het wel mooi van dit... voorheen rijke land, want ik geloof dat het nu toch een beetje de verkeerde kant uitgaat... dat we proberen om mensenlevens te redden. Ik bedoel, hallo, wij hebben een behoorlijk goede gezondheidszorg... misschien wel een van de beste van de wereld. Ja, laten we dat ook inzetten. En wat mij betreft voor iedereen. Maar wat was nou een van de redenen dat ik die zo omstreden uitspraak deed... van het citaat wat overal verscheen was... we zijn nu alleen maar bezig met oude, rokende, dikke mannen het leven te redden, 80-plussers... Dat klinkt natuurlijk heel onaardig. En dat is ook onaardig als je het zo loskoppelt. Alleen er zat iets voor en iets na. Yeah. En het verhaal was natuurlijk... Ik had net een arts gesproken bij een academisch ziekenhuis. Die zei... Ik heb net een jongen van 30 langs gekregen met zo'n gezwel in zijn lever. Oh, yeah. Ik mag hem niet opereren. Yeah. En, want de coronapatiënten gaan nu voor. Ik heb hem naar huis moeten sturen. Hij krijgt een oproep, TCT. Hij heeft nog 13 weken te leven op dit moment. En dan loop ik, zei die arts, vertelde dat mij. Dan loop ik naar de... IC-afdeling, naar de corona-afdeling. En dan kom ik daar al die dikke rokende mannen tegen. En dan heb ik net een jongen van 30 weg moeten sturen. Ja. Dat is ook een keuze die dus gemaakt wordt... door corona zo blind voorrang te geven. Nou, inmiddels weten we volgens mij 2 maanden later wel... dat dat een foute keuze is geweest. Maar wat mij blijft fascineren is... als je gewoon naar de statistiek kijkt... de data die we nu hebben vanuit Azië, vanuit onze Italië, overal... wie gaan de dood, wat zijn de risico's? Zijn het eigenlijk hele calculeerbare risico's... die je als maatschappij zou kunnen dragen... En als je daar verstandig mee omgaat, dus niet gelijke monniken, gelijke kappen, maar 30, al die kleine stapjes. Nee, ik kan zeggen, onder de 60
misschien onder de 65 loop je relatief weinig risico. Daarboven vind ik ook nog steeds, voor mensen van jouw generatie, als jij besluit dat je je kinderen zou willen zien, dat je contact wil hebben, vind ik ook dat je daartoe de vrijheid moet hebben. Het is jouw leven. De overheid is niet de eigenaar van jouw leven. Nou, dat is mooi dat je dat aanroert. Want wat mij verschrikkelijk verbaasde afgelopen week in het nieuws, was dat de aanmelding bij misdaad anoniem enorm zijn. De verklikcultuur. De verklikcultuur begint zijn kop op te steken. Dat is afschuwelijk. Dat je buurman ziet dat je buurman op bezoek, of zijn opa op bezoek krijgt en dat ze dan gaat bellen. De overburen. Ja. Jo Hessel, ik heb inderdaad foto's gezien van mensen hebben dan jonge mensen die sowieso voor dat virus, en daar doet de politiek dan heel ingewikkeld een ASO roepen. Dus dat, nee, jonge mensen zijn gewoon onkwetsbaar voor dit virus. Tieners, twintigers, onkwetsbaar. Allemaal onzin. Er is geen enkele statistiek die ondersteunt dat die mensen in leven zijn. Er is geloof ik één iemand van 19 overleden met onderliggende ziektes. Dat is een ander verhaal. Er liggen ook in het kinderkankerziekenhuis kinderen. Die kunnen, nou ja, statistisch gaan niet zoveel kinderen dood, maar toch gaan er kennelijk zo nu dan kinderen dood. Maar wat ik het meest treurige vind is, alle aangiftes die ik deze jaren heb gedaan van dingen die van me gestolen zijn, van al die bitcoin onderwereld die mij de hele dag loopt te stalken. Ze doen er niets aan. Er is geen enkele aangifte in behandeling genomen, want we hebben geen capaciteit, het heeft geen prioriteit. En dan kijk ik in het Vondelpark in Amsterdam en dan rijden de motormuizen en de politiebusjes in kolonnen door dat park om te kijken of ze een paar pubers €390 boete kunnen geven. Want dan kunnen ze wel wat verdienen. Het parkeerbeheer, die als een complete waanzinnige in de buitenwijken nu aan het rijden is, want daar is het laaghangende fruit waar ze nog mensen kunnen in een valstrik kunnen leiden, zodat ze weer een boete kunnen uiten. En ik denk van, dat vind ik zo klein. En daar zie je dus de kleinheid van de bureaucraatjes. En wel stoordoen tegen een paar pubers in het park. Maar ik moet nog even kijken of ze in Amsterdam-West de echte criminaliteit ook aan willen pakken. Want daar durven ze niet te komen. Dat nou, er wordt merkwaardig genoeg erg hoog opgegeven van de solidariteit en de aardigheid. En de realiteit is een andere. Er zijn heel veel onaardige dingen aan de gang. Niet alleen die klikcultuur. Maar in de Amsterdam-West zijn verschillende agressieve momenten geweest. Mensen dus elkaar aanvallen. Jij moet oppassen. Jij moet... In de krant stond er weer iemand. Kinderen waren in elkaar geslagen omdat ze te dicht op de anderen stonden. Ja. Er is een belangrijk deel niet tolerant en niet aardig en niet samen en niet samenleving. Dat zijn bezweringsformules. Maar ik denk dat we ook één ding moeten realiseren. Er is ongelooflijke angst. Want het dichtslibben van economische bedrijvigheid is natuurlijk voor heel veel mensen zeer bedrijven. En als jij zegt, de regering heeft geaccepteerd dat heel veel horeca failliet gaat. Denk ik, ja. Dat is een heel hard signaal en heel erg gruwelijk. Ik weet het niet, hè? Want Nee, maar ik denk dat je gelijk hebt. Ik verwacht dat ook. In het begin was de boodschap van de minister, we hebben geld genoeg, we zorgen dat iedereen overeind blijft. En nu zie je overal die restricties ingebouwd. Wat dat betreft is er nu natuurlijk een initiatief van een paar Kamerleden, geloof ik, om de eilanden een aparte steun te geven, omdat onze economie hier voor 90% afhankelijk is van het toerisme. En als we dat niet steunen, zeggen, ja, je gaat toch kapot, horeca, jij hebt ook geen recht, jouw kroeg is toch te klein, dan is die eilanden-economie als totaal de pineut. Maar zouden wij niet een heel goed seizoen uiteindelijk nog kunnen krijgen? Omdat dit namelijk nog de enige vakantieplek is van Nederland. Ja, maar als je er dan maar 30 op je terras kan hebben, dat is niet. Er zit wel een addertje onder het gras wat er nog bij komt. Dat is ook de bereidheid van mensen om daar weer naar binnen te gaan. Hè? Duurt 2 weken. Dat is ja, gaat dat snel, denk je? Nou ja, zo als het 2 weken duurde voordat we die lockdown echt ingingen. De eerste dagen deed ook niemand iets. Dat is een psychologisch proces. Als de eerste over de drempel gaan, dan durft de rest het ook. Ja, maar het zal blijvend effect hebben. Er was een oproep in Den Haag van een horecaondernemer. Die zijn collega's in Den Haag oproept om allemaal open te gaan binnenkort. Ja. Klopt dat? Ja. Er zijn er 4000 bij aangesloten nu. Ja. Van de hoeveel in Nederland? Bijna 9000 horecazaak. Hebben we in Nederland. Ja. Ja, ik ben erg voor die burgerlijke ongehoorzaamheid, maar dan wel verantwoordelijkheid nemen dat mensen wel geen stomme dingen gaan doen. Nou, maar dat heeft ons mee te maken. Hè? Hoe lang hou je de discipline erin? Ja. De woede neemt op een bepaald moment het over van de saamhorigheid. En dat jij zegt, de lockdown is eraf, dan heb je 2 weken nodig. Dan zijn de mensen aan dat gedrag. We weten het niet, maar dat. Nee, maar ik ben veronderstel dat. Er is nog een uitloop dan. Ja. Dat mensen dus dat gedrag blijven vertonen. En dan wordt het los. Zei je dat in Amsterdam nou weer mensen op straat lopen? Het is heel druk nu. Is het druk nu? Ja. Nou, de toeristen zijn er niet. Dat is een zegen. Nee. Maar dat is hier een badgast. Nou, er zijn hier wel wat badgasten. Maar
Nee, het is daar weer behoorlijk druk, hoor ik je aan alle het kanten. Al ik ben er maar één dag per week. Ik ben er morgen even. Ja, ik kom er nooit, want ik kan er niet tegen. Straks hier komt het allemaal weer terug. Dan krijgen we ook weer heel veel fijnstof. Terwijl het hier nou zo schoon is. Ik ben wel blij. Want dat is trouwens ook gebleken bij metingen van grote steden. Dat de lockdown niet heeft geleid tot een verlaging van het CO2. Nee, in Duitsland hebben ze in verschillende grote steden... Ah, wel iets. Nee, wel. Nul. Stikstof is enorm. De stikstofdepositie is enorm gedaald. Maar het zal ons allemaal opvallen. Volgens wat ik concreet, want dit is een hele wetenschappelijke... Laten we even wat hier zou moeten gebeuren. Wat volgens mij nu moet gebeuren, is dat gemeentes, ambtenaren even niet zo strikt op regels zijn. Als je horecatenten ziet, ook hier in de Boomstraat, in Mitsland... De straat is wat mij betreft nu een terras geworden. Iedereen mag zijn terras naar buiten halen. Als het kan, uiteraard met het weer. Dus we moeten grote terras hebben. Dat gepruts van we mogen met 12 stoeltjes, dat kan nu gewoon niet meer. Want ik eet bijvoorbeeld heel graag bij de zee. Fantastisch steentje. Ja, die hebben 12 stoeltjes of zo. Dat kan gewoon niet binnen met de regels van dat kabinet. Dus dan moeten ze maar een terras krijgen op straat. Ja. Maar dat is er op de brandweer weer. Dan kunnen we er niet door. Ja, dan moet de brandweer maar even gewoon op straat een vent zetten. Nee, maar ik bedoel, dat soort dingen krijg je dus. Hè? Nee, maar nood breekt wet. Dan moet je nu dus gaan zeggen, hoe kunnen wij als overheid nu helpen dat die hele straat niet failliet gaat? Ja, dan staat er maar een brandweerauto klaar. Ja, daar zijn goed. Ze voor. Nee, maar je weet hoe het werkt. Ja, maar dat willen we niet, want we hebben geen dienst. Nou, dan heb je nu dus wel dienst Hessel, bij deze. Nood breekt wet. Ja, op 15 maart werd het noodbreekwet. Ontstond er op van de een op de andere minuut een situatie die we nog nooit hadden gehad. En die misschien in Duitsland nou worden allerlei rechtszaken aangespannen. Want dat was niet wettig, Zelfs niet grondwettig, nota bene. Zeker. Dus op het moment dat de noodmaatregelen worden genomen, houdt niemand zich aan de regels. Nou, noodbreekwet nog een aantal maanden en hier op de Schelling en overal waar je terrassen wel mag openen, dan ga je dat dus doen en zeg je tegen de brandweer, we snappen jullie. En er komt 2 keer per jaar een brand voor. Dat is heel erg belangrijk, maar dit is belangrijker. Ja. En dat is normaal. Brandweer is niet de baas, hè? Er is ook niemand die de brandweer aan belangen. Nee, maar ik bedoel, niemand wil een tweede Volendam, bij wijze van spreken. Dus dat snappen we allemaal. Die regels hebben allemaal een reden. Maar ambtenaren moeten nu ons helpen en ambtenaren moeten nu niet in de weg staan. Oh, je hebt het over de Volendam. Maar is dat niet een primaire taak al? In de weg staan. Normaal, wat normaal ook zo is. Wat bedoel je? Nou, dat een ambtenaar is dienstbaar. Die is niet om ons te trainen. Om te beginnen moeten alle ambtenaren 10% salaris inleveren. Omdat ze ook voelen dat er crisis is bij ons allemaal. We moeten allemaal geraakt worden, ook zij. Vind ik echt belangrijk. Vind ik een belangrijk als signaal, ja. Zeg jij. Politici, ambtenaren, iedereen. En dan kan je zeggen, ja, maar wat doen we dan met de beroepen, de helden, de zorgsector? Nou, dan moet je dan misschien gewoon een bonus geven eroverheen. Aan het einde van het jaar, al die zorgmensen. Vind ik allemaal prima, de vuilnisman die nodig zijn. Maar in principe gaan we gewoon even met z'n allen terug. Jij gaat 90% terug, ik ook, zij 10. Ja, maar dan ga je wel de handrem erop zetten. Ook in de verdiensten voor mij als een ambtenaar. Ja, okay, want de enige club die nu nog geld heeft, die hier naartoe kan, dat zijn ambtenaren. Ja. Dus als die 10% minder loon krijgen, dan heb ik toch niks. Jij ziet het helemaal verkeerd, dit wordt een republiek. Dat is gewoon niet waar. Wat is niet waar? Nee, als iemand minder geld krijgt, dat hij dan minder uitgeeft? Echt niet. In een vorige uitzending heb jij gezegd dat uit de Schelling de elite komt, de intellectuelen. Dat heeft hij gezegd. Nee. Er werken 2 miljoen mensen in de collectieve sector, dus ik ben bang dat er ook wel een paar naar het eiland komen. Maar als de republiek is, dan wil ik toch wat paspoort-eisen gaan stellen. Paspoort-eisen zelf. Ja, dat we zeggen, ja, sorry, u werkt bij de Rijksoverheid. Ja, dat is een vijandig regime. Dat kan echt niet naar binnen. Maar even voor de goede duidelijkheid. We hebben nog 1 ding waar we het niet over gehad hebben. Bereikbaarheid. Doeksen heeft nu 1/3 van zijn capaciteit. Ja. Hoe gaan we dat oplossen? Zonder catering ook. Catering ook? Ja. Gratis koffie. En waarom? Waarom zonder catering? Vraag ik me dan ook aan. Nou, dat heeft te maken met de cafés moeten dicht. Nee. Waarom dan? Nee, in hotels mag je gewoon ook iemand een lunch aan de kamer brengen. Ja. Kosten? Ja. Ik heb geen idee. Ik denk dat het wel kost is. Maar, nou ja, even, maar hoe lossen we dit Doekse op? Doekse heeft het natuurlijk best even moeilijk nu. Je kan zeggen, iedereen klaagt altijd over Doekse. Nee, dat is maar ze krijgen natuurlijk ook een enorme tik op dit moment. Los van dat ze de Oost-Vlieland tegen de steiger zetten en dat die 2 nieuwe schepen zo nodig in Vietnam gebouwd moesten worden, waardoor ze nog steeds niet hier zijn. Althans, nog niet varen. Dus ik heb niet echt te doen met Doekse, maar ze hebben het niet makkelijk. Ik heb ook niet erg met ze te doen. Nee. Ze verkopen sommige bootjes, hele grote, heel duur, aan Arabieren. Je bedoelt de koninklijke huis. Er wordt heel veel geld verdiend. Ja. Maar Hessel, bereikbaarheid.
In mijn tijd als borrelvoorzitter heb ik gezien hoe ongelooflijk knap hier 50.000 mensen in 10 dagen heen en weer werden gestuurd. Ja. Dus met andere woorden, Doekse was heel goed in staat om hele grote hoeveelheden passagiers, ook als mensen maar 2 meter afstand op aan boord mogen zitten, dus niet 800 mensen aan boord, maar 400, dan nog zul je zien dat de frequentie dan omhoog gaat, de kosten gaan omhoog, dus de tickets gaan omhoog, maar capaciteit wordt aangevuld. Ja. Dat gaat gewoon gebeuren. Dat lijkt mij niet zo'n probleem. Dat is helemaal geen probleem. Nee. Echt niet. En desnoods halen we de landmacht erbij. Ik zag de commandant der strijdkrachten bij Beethoven zitten een keer. Buitenhof. Hij heeft hier gezeten, Ron Bauer. Hij heeft hier ook gezeten in dit zaaltje vorig jaar. Ja. Buitengewoon verstandige teksten had hij over zijn logistieke kwaliteiten. Zetten de marine in, is jouw voorstel. Meesterlijk, ja. Dat is wat ik zeg. Ik herinner me dat jij eens een keer hier landingsvaartuigen liet komen hier achter zeker. Op het strand. En dus dat zetten we in. Maar badgasten per landingsvaartuig, dat vind ik... In noodgevallen zetten we landingsvaartuigen in. Nou ja, een helikopterservice, daar ben ik al jaren voor. Maar goed, dat schijnt geloof ik een te hebben geprobeerd. Hè? Ja, ik ben een heliservice. Het is nooit een elektrische heli, maar een heli. Nee, maar ik heb het geprobeerd. Om elektrische heli is 2 personen, hè? Meer lukt je niet. Nou ja, ik heb toch maar 1 stoel nodig. Ja. Gaat jou niet lukken. Laatste advies voor de Schelling? Nou jongens, ik zou niet te somber zijn. Kijk, we hebben natuurlijk allemaal ontzettend lastig nu. En zeker economisch gezien is dit voor 80-90% getroffen. Maar dit is de parel van het land nu. Ik bedoel, iedereen wil hier nu straks heen. En ik zou ook wat dat betreft je prijzen gewoon verhogen. Ja, dat moet maar. Dan moeten al die mensen die dat vaste salaris uitgekeerd krijgen van jou en mijn belastinggeld, want zo is het gewoon, nou, die moeten dan maar even iets meer gaan uitgeven. Ze krijgen nu heel weinig belastinggeld van mij, want ik verdien van mij niks. Krijgen ze ook niks dit jaar. Ik verdien niks. Ik ga 100.000 euro minder belasting betalen. Nou, dat voelt best goed. Heel goed. Ja. Wouter, heb jij nog een advies voor de komende periode? Nou, ik heb van het begin af aan gezegd aan iedereen hier op de Schelling en ook bij jullie. Wij krijgen straks een enorme vloed aan mensen. En we merken het aan alle vrienden hier, die huizen, campings en wat ook. Alle inschrijvingen lopen vol. Nou, wees daarvan bewust en neem nu een hele reeks maatregelen. Nu, op dit moment. Je moet toch gewoon tegen elkaar zeggen... En wat voor maatregelen zijn dat nou, dan? Nou, we hebben het over die terrassen gehad. Ik denk dat de cafés en de restaurants uiteindelijk in de zomer ook open gaan. Ja. Het belangrijkste is dat je dus de infrastructuur aanpast. En dan zie je, de minister zei, ja, ondernemers zijn zo creatief, ze redden het wel. Dat is ook waar. Je kunt hier, als je zegt, er komen heel veel mensen. Ja. We hebben nieuwe faciliteiten nodig. We moeten een nieuw product maken. We zouden hier op 24 maart onder jouw voorzitterschap een discussie hebben met de ondernemersvereniging. Ja. En ik moest dan vanuit uit mijn Club van Rome achtergrond vertellen. En dan zouden we tegen die eilanders zeggen, de wereld en het klimaat en ons eiland. Wat is onze plek? Dus met andere woorden, iedereen was toen al op zoek naar wat is onze volgende fase die we hier ingaan. Maar we hebben die stranden die grotendeels nog steeds leeg zijn, ook in de volle zomer. Heel merkwaardig. Dus een gigantisch strand, even de mooiste van Europa. Maar waarom doen we niet het Domburg systeem dat we ook een keer 100 huisjes hier hebben waar mensen in kunnen slapen? Of op het strand. Dat is een taboe, dat doe je dan eenmaal. Op het strand? Wat bedoel je? Ja, kijk, ik vind noodbreekt wet. De capaciteit moet omhoog. Er moeten meer slaapplekken. En over de openbare wc's, dat is de grootste openbare wc die ik ken. Ga daar even lekker. Maar wat bedoel je, Domburg? Wat is dat? Nou, Domburg, jij hebt al die huisjes. Zijn ze huisjes op het strand? Of Muiden heeft maar goed, ik snap dat een taboe is. Even voor alle duidelijkheid, dan begin ik een terreurorganisatie. Waarom? Omdat ik ze dan opblaas. Maar waarom? Omdat ik het hier niet wil. Je wil het niet, dat snap ik. Maar het gaat me niet om dat het hier per se is, maar dat de capaciteit, als jouw camping niet geschikt is, dat er dan maar andere weilanden en soorten ter beschikking gesteld gaan worden. Ja, maar mensen kunnen gaan slapen. Op het strand? Waarom niet? Op het strand? Niet op het strand. No way. Maar omdat je het om natuurreden of om... Want een van de, nee, omdat ik het... Ik vind gewoon dat je juist ik nu... Ik heb het ook liever niet voor mijn deur. Ik denk dat je juist nu kritisch moet zijn op je product. Het van een hoog niveau moet houden. Dan heb ik nog wel een paar andere voorstellen. Maar ik bedoel, als je nu gaat capituleren voor de bulk in plaats van de kwaliteit, dan haak ik af. Nou, in Saint-Tropez huur je strandhuisjes voor 350 euro per nacht, hoor. Kennis op de strand. Ja, dat vind ik prima. Ja, maar dus, ik bedoel, ik moet er niet aan denken dat hier van die dingen op het strand komen. Maar we hadden het over iets anders. Ja, we zeiden tegen elkaar, er komt iets aan en laten we eens kijken naar het ongewone. Er zijn zat mogelijkheden. Nou, tuurlijk, als je er zijn is het prima. De metafoor is, je kunt nog heel veel extra doen. Ja.
En dat was jouw vraag aan ons. Dus wees in godsnaam... We hebben veel ruimte. Ja, moet je nou voorstellen, ja. je doet een keer een strandcamping of zo. Dat mag dan niet van jou. Huh? Maar waar is de ruimte? Niet een bij strandcamping, jou. Dat vind ik weer wat anders. Probeer ruimte te winnen, zodat er meer mensen kunnen gaan slapen. En inderdaad, maak er dan inderdaad een glamping van. Maak het een beetje een luxe ding. Met buitenvuren, met gewoon... En dat doen we dan één zomer. Zo'n zomer die iedereen zich zal kunnen herinneren. En dan volgend jaar is het weer back to normal. Maar we moeten nu... Ik denk dat we gastvrij moeten zijn. Ik denk ook dat verschillende ondernemers niet elkaar de hele tijd het geld uit de portemonnee moeten kijken. Dus een ander ook iets moeten gunnen. Misschien ook wel mensen van de wal hier en daar die ons komen helpen. Hoewel we dan de republiek zijn, maar toch. Hè, dus import. Maar maak die capaciteit zo groot mogelijk en inderdaad zo kwalitatief mogelijk. En nog een ander ding bijvoorbeeld. Hè? Oerol gaat niet door, om logische redenen. Maar zeg dan tegen Oerol en tegen elkaar, we verspreiden een aantal theaterachtige dingen... Ja. Of over het seizoen tussen 1 juli en 1 november. Maar voor 10 personen? Nee. Of voor 30 mensen? Nee, in de duin met 1000 nee, man. Nee, die mogen even goed niet meer dan 30. Maar nee. Let maar op. Ja, nee. Dat gaat in juli echt wel. Dat gaat echt gebeuren. We hebben ooit hier een prachtig podium hier in zee gehad. In de Noordzee. In de branding. En we zaten hier met een paar duizend mensen in de duin. Ja. En iedereen zat op 9 meter van elkaar. Het is buiten echt gewoon. En het is buiten en het is ruim en het is schitterend. Hessel, het is eenmalig. Misschien moet er schelling wat voorbeeld zijn. En dat is het advies wat ik op 24 maart ook had willen uitspreken. Je hebt een mogelijkheid hier om de schoonheid te bewaren. En toch heel veel mensen een unieke extra beleving te geven. Ja. Dat was jouw vraag. Dus de aanbeveling is... Je bent conservatief. Nee, ik ben niet conservatief. Je beschermt je eiland, heb je gelijk. Nee, ik ben er niet... Ik ben bang voor paniekvoetbal. Dat we dus nu, omdat we in een stresssituatie verkeren... economisch gezien en maatschappelijk... dat we dan allerlei dingen gaan toelaten die, ja, waar je later spijt van krijgt. We hebben het over... Dat kan zeker. Maar ik zie het niet gebeuren dat wij het strand volbouwen op basis van... Dat zeggen we ook niet. Doen. Nee, maar je doet eigenlijk een campsite, zoals je op safari gaat. Ik weet niet of je dat wel eens doet, maar je gaat nieuwe dingen ontdekken. Dat vind ik prima. Een heel goed kwalitatief publiek zullen trekken. En je gaat gewoon de randen opzoeken van wat kan en mag. Nee, maar dat vind ik prima. Maar je moet niet... Nu in de kraam als er nou schieten. Iemand niet is voor low-budget toerisme... met gezeur over, ja, de fietsjes zijn te duur... ben ik dat wel, hè? En ik heb hier een huis, dus als dat hele strand wordt volgebouwd... heb ik daar het meeste last van. Dus ik zit er helemaal niet op te wachten. Maar ik vind wel, het moet ook gastvrij zijn... dit is de mooiste plek van Nederland. Prijzen moeten omhoog, kwaliteit moet omhoog... en dan heb je een fantastische... waar je dingen door leert... waardoor je het seizoen daarna er alleen maar van profiteert. Ik wou het hier belaten. Jullie worden bedankt voor jullie bijdrage. En... ik hoop dat iemand en iedereen zich daar kan spiegelen en zijn eigen krentjes uit kan halen. En dan spreken we elkaar volgend jaar weer. Of binnenkort. Vaarwel tot betere tijden, zeggen we. Vaarwel tot betere tijden. Juist. Behouden vaart. Oh ja.